Wij praten over het Waddenzee Jazz Festival. Ik zit maar een beetje internationaal, want daar staan weer fantastische artiesten. Voor de tweede keer op Riegen wordt het weer in Haas houden. Zo'n 8 en 9 juni. Rob, Max, welkom in ieder geval. Welkom in de studio. Okay. Is het Waddenzee Festival of is het Waddenzee? Maak het wat internationaler. Meisje, hoe zit het daar? Het is het Waddenzee Jazz Festival. Dat is de officiële naam. Ja. En we zijn internationaal natuurlijk. Hè. De Waddenzee is ook een internationaal gebied. Ja. Dus vandaar dat we die naam hebben gekozen. Ja. Dus het is een prachtige plek waar we zitten natuurlijk. Hè. Ook echt aan de rand van de Waddenzee. Ja, wat wil je nou nog meer? Ja, want Flint Dierheim eigenlijk alles een beetje heropstart. Wie er logisch vervolg dat je een deel 2 maakt seizoen? Eigenlijk wel, want vorig jaar was het behoorlijk succesvol. En zelfs voor ons was het verrassend hoe succesvol het was. Dus wij waren vol goede moed om weer een jaar aan vast te plakken. Ja. Met een prachtig nieuw programma. Ja, je wil aan hoe praten. Even Jazz in Haas. Leeft het een beetje? Sinds vorig jaar weer. Ja, precies. Ja, dat bent maar een beetje opport worden. Ja. En het gaat de goede kant op. Er gebeuren wel wat meer dingen. En we hebben natuurlijk nog de traditionele jazz hebben nog steeds in het herenlogement zit dat. En ja, er zijn nog wat meer initiatieven, ook komende initiatieven. Dus er gebeurt wel weer wat meer hoor. Ja. Haas, de perfecte plek ervoor dus. Ja, je zit onder de Waddenzee. Hè, maar... Harlingen Jazz City, hè? Zo promoten we het eigenlijk. Want het loopt eigenlijk het hele jaar door. Ja, net wat Rob zei, in de winter hebben we natuurlijk het Centrum Traditionele Jazz met de traditionele concerten. We hebben de visserijdagen waar een jazzmiddag in zit. We hebben de Blues Night nog altijd ergens in november. En we hebben het Waddenzee Jazz Festival waar natuurlijk ook weer wat concerten nog omheen zitten. Dus de jazz leeft echt weer in Harlingen. Ja. Nou, ik heb het idee dat ik weer wat wint om populariteit, hè, qua smaak. Het gaat altijd wat op en down natuurlijk, maar de jazz komt weer een beetje omheen, heb ik het idee. Klopt, en je ziet het ook dat weer veel jongere mensen weer teruggrijpen op die jazz. Hè. Ik bedoel, we hebben net de hip-hop gehad die 50 jaar bestaat, maar daar zitten natuurlijk ook ingangen in de jazz in. En dat wordt nu ook weer opgepikt. Je ziet nu weer jonge mensen ontstaan komen die de jazz weer oppikken en daar ook hun eigen ding weer mee doen. En dat is natuurlijk heel interessant. Jazz is eigenlijk een hele grote paraplu waar van alles onder hangt. Nou ja, het feestje is in ieder geval weer daar. Mijn belang vergaderen en programmering, hoe zit het eigenlijk? Naar aanleiding van vorig jaar dat het zo succesvol was, bieden artiesten zich ook echt aan. Je gaat wat namen maken dus? Ja, het wordt echt wat makkelijker gemaakt. Ja. En we krijgen meer aanbod dan we aan kunnen eigenlijk. Dus dat gaat hartstikke goed. Ja. In de jazz zitten al je subgenres en verschillen natuurlijk. Klopt. Hoe hij hem oppakt in die zin inhoudelijk? Van juist breed mogelijk of juist een paar genres eruit pikken? Nee, we proberen het wel zo breed mogelijk te doen hoor. En dus van jong naar oud ook. Hè. We hebben echt oude grote sterren hebben. Erik Ineke bijvoorbeeld. Dat is in de jazzwereld echt een wereldberoemde jazzdrum die met alle grote der aarde heeft gespeeld. Maar we hebben bijvoorbeeld ook een zangeres als Koosje. Zij is, wat zal ze zijn, 22? Ja. En die gaat nu de wereld veroveren. En die speelt wat meer pop, jazz, neo-soul. Dat is echt een mix van die een eigen stijl die ze ontwikkeld heeft. Hè. Er zit wat folk in, er zit neo-soul in en ook jazz. Maar met hele eigen harmonieën en een geweldige stem. Ja, echt een pure crossover. Ja, precies. Ja, je hebt het je er ook heel bijna precies. En die is dan nu alweer op het niveau dat bijvoorbeeld een Gregory Porter al heeft gezegd, nou, ik wil wel eens een keer wat met jou gaan doen. Dus dat zegt wel wat het niveau is. Ja, en nou nog haalbaar dus van een festival zoals Jimmers. Zeker. Nou ja, we willen dat in ieder geval laten zien. We willen gewoon die verschillen laten zien. Hè. We willen zo breed mogelijk programmeren. En de mix van wat er al is en wat zich ook nog wel ontwikkelt. Maar ook het nieuwe willen we laten zien. Om ook een zo breed mogelijk publiek te trekken. Ja. Maar ook om het oude publiek kennis te laten maken met het nieuwe. Die mix moet er eigenlijk in zitten. Wat ga je verder nog? Mij zijn we reclame, schaamteloos. We beginnen natuurlijk met Dick de Graaf. 40 jaar in het vak, saxofonist. Heeft de Edison Oeuvreprijs gekregen vorig jaar. Daar toert hij mee. En met dat programma rond die Oeuvreprijs staat hij ook op het Noordzee. Bij ons op het Waddenzee Jazz, maar daar staat hij ook mee op het Noordzee. Maar eerst bij ons, het Noordzee is pas de afterparty. Dat vind ik wel een goed motto. Ga door. Ja, precies. Nou, en dan hebben we Koosje, waar we het dus net al over hadden. En we eindigen de vrijdagavond met Erik Ineke met Tineke Posma. En daar spelen ze het Charlie Parker programma.
Wat Tineke natuurlijk op een hele eigen manier invult met haar eigen geluid en haar eigen intonatie. En ja, dat wordt een geweldig slot van de vrijdagavond. Ja. En fantastische muzikanten van origine Ja. van Heerenveen. Dus Frieske roots in dat opzicht. precies. Hoe de hele wereld speelt zit zien. Het is Ja. hartstikke mooi dat je Tineke erbij hebt. Waar heb je nog meer? Nou, dan hebben we de zaterdag beginnen we 's middags al. En ik weet niet eens wat we allemaal hebben. Het is zoveel. We Het hebben is- ook een buitenpodium dit Kijk. jaar. Dus als binnen een concert afgelopen is, dan hebben we buiten talentvolle Nederlandse bands die daar, waaronder Laura Koistra, die heeft laatst nog hier met Johan Veldhuis gespeeld. Dus die moeten de mensen kennen. Ja. Wat hebben we nog meer? We eindigen bijvoorbeeld met Waan op zaterdagavond. En dat is een soort elektronische soul jazz-achtige toestand. Zij combineren jazz en dance. Zoals dat in de jaren 90 een beetje ontstaan is. Hè, wat ze toen de nu jazz noemden. En daar ontstaat een hele specifieke groove uit. En daar hebben zij weer nieuw leven in geblazen. En dat ook met veel elektronica. Maar ook hele mooie melodische jazz. Want Bart Wiets is een saxofonist. Emiel Rijthoven. Zij vormen samen de band met nog 2 gasten. Dat is een toetsenist. Maar ook, die werkt ook heel veel met elektronica. En dat geeft een hele mooie sfeer. En zo eindigen we dus de zaterdagavond. Ja, en als dan de zon ondergaat in de Waddenzee. En je hoort die mooie melodieën. Ja, wat wil je nog meer? Als je daar dan zit, dat is geweldig. Priceless. Ja, oh, absoluut. Heerlijk, heerlijk. Alles in op een rijtje. Hoe laat begint het? De Vreeds? Vrijdag begint het om 7 uur. 7 uur. 7 uur. Maar we hebben ook de zondag erbij genomen. Voor de jeugd. Talentvolle jeugd. Die krijgt zondag de kans om op het grote podium te spelen bij ons. En Ja, daar en hebben we- waar is het al, je qua locatie? Entrepotgebouw op de Dokkade in Harlingen. En we hebben op de zondag ook echt iets bijzonders staan, de jeugd. Daar hebben we de Rolo staan, de Floris en Anne mijn Rol, die hier uit Friesland komen. En die komen dus ook met een band. Die komen dus bijvoorbeeld met Tobias Nijboer, de bassist van Fuse. Die komt dus gewoon met hun meespelen op vrijdagmiddag of zo zondagmiddag in Harlingen. Dat is geweldig natuurlijk. Mooi feestje. Dus. Ja, dat wordt geweldig. Fantastisch. Goed, jongens. Dus. Alvast succes. Net stenen maar erin. Haas dus verslaan in het teken van het Warrensea Jazz Festival. 3 dagen lang. Fantastische jazz. Jong oud, alles bij elkaar. Zoek even op een site. Er is een site, neem ik hoor. Waddenseajazz.nl. Zo. Helemaal Moet in ik nog één koor. keer doen? Je hebt Vind ik gewoon een leuk. jazzgroepje beginnen.